棒子手里就拿着牛锁，脸上火比他走，你只能 pray to the Lord。最开火力全开，这将你的子弹就将驾驭。老子的这吹马就在你们头上炸去，往上装逼抖音。Oh mana wat gaan nie aan? Wat gaan nie aan nou ons? Die jong wat nou kan nie broek met maar man. Ja, gelijk. Ga uitgaan. Eén, twee, drie, kom. Kom. Awai staan na jong. Wat zoek je van ons af? Awai man. Awai. Ana wat dan Ian? Wat dan Ian? Zij. Gaan. En wie is die? Nou, wat zo best dat. Hij is een ander man. Hij is een ander man van een ander Spanga. Wat kan zij maar? Ja, maar zij is achter me. Boos, maatje, leuke vrouwen. Ja, mami's baby's. Ja, ho, yes, maar baby's. Away mee bro, dank je me aangehelpen. Wat dan met mijn oudjes doen, man? Nu waren we mee bro gaan checken morgen bij guys man.